We zien ook dat de 505, Hilke de Vries, er af en toe nog bij is om zo ver mogelijk naar voren te komen. Oh, kijk daar, gelijk een auto naar de binnen rijden. Is dat de 232, de auto van Davy Spit? Daar is dan de Vrieswagen aan de te kijken of Dennis Oranje weer zo goed vertrokken is. Zoals hij zojuist deed. Dus, Hilke de Vries die hier daar binnenkomt, is dan een beetje buiten. Dan ben ik een stuk op de stil staan. En dan hoop ik dat dan iedereen daar vrij ongeschonden vandaan kan komen. Kijk, nu is de Hilke de Vries die nu op zijn toilet hoor. Die binnenkomt door op de naderlijn. En dan wel weer een smeer. Dan zijn we opzij. En dan de regels sturen die dan maar verder. Dus dit is een grootste uitval. Top en die stukjes. Maar we zijn er nu wel vertrokken. Is nu aan de lijn. De tweede plaats staat Dennis van Leijen. De derde plaats zou zeggen is de buiten en die komt er niet door. Nu weer naar de tweede positie. Dat is Richard Nijfort en Pieter Kalfen die hier op het stuk even blijven haken. En die gaan er nog bij dan is er even bij komt zitten. Hilke de Vries nog steeds aan de leiding. Dan toch de rode vlag. Dan kunnen die beide ouders daar niet vandaan. En daar is daar de groene vlag. En dan hebben Michael Schutter en Patrick Poesie die gelijk aansluiten. En dan gaan we weg naar de derde plaats. En dan is Joeri Zwanenburg op de vierde positie. Komt daar even wel naar voren toe. Nou, Michael Schutter gaat daar nu hier aan de leiding. Oh, kijk, daar gaan we. Herstart, finale, herstart. Nou, nu is de start dan wel vrijgegeven, is Michael Schutter die weer probeert te vertrekken. Maar het is ook Rutger Veenstra die nu goed bij de strijd zit. Die is aangesloten bij Patrick Poes. En dan komt Patrick Poes nu op de door. Wordt daar weer op 900 door de 131. De 654, Patrick Poes komt naar de leiding. Komt voorbij aan Michael Schutter. Kijk, Michael Schutter probeert het hier over de zijrekken bij Patrick Poes, komt hier onder door. Nog
nu de laatste ronde voor 129 op de tweede plaats en de 654. En hebben dan Kranenburg op de derde positie nog. Daar is Maas van Weijen in de derde ronde, maar daar komt hij aan. De winnaar 2024, 129, Heiko Schutter. Tweede plaats aan de 654, met de Poes, die is er blij mee hoor. En dan de derde plaats aan de Kranenburg.